De vlaggen stiet weer op de Tour en dan weet iedereen in Weesum en misschien ook in de rest van Friesland in de Leppersraad hoe let dat het is. Want dat betekent we dat het Fries kampioenschap op het programma stiert. Het is een prachtig mooie middag en wij zijn heel benieuwd wat er van de middag gebeurt. Waar worden de opvolgers van Jan Teer de Nauta, Marit van der Wal, Sietse Bokma en Bart Helmholt. En dat binnen de fjouwer kampioen van Feline hier. Dat is bij de jongens, bij de junioren, bij de vrouwen en bij de topklasse. En we hadden hier ook een nieuwe klasse, de Famkesklasse. Dat is een primeur, dus voor het eerst zullen we een nieuwe kampioen krijgen. Een eerste kampioen krijgen in die Famkesklasse. Het waren, like het zat ik zei, fantastisch. En ja, wat we natuurlijk heel graag willen, dat we weer hetzelfde beleefden als Feline hier. Want toen kwam het spektakel in de finale. Maar uiteindelijk als de climax, de sprong van Bart Helmholt. 21 meter en 42 centimeter. Van Jos Betting, nou, dit is het nieuwe Philippe-fenomeen naast Roelbokkerspan. Wat zal dit lekker springen. Hij hoeft niks meer, maar hij wil het scoresrecord. Let op me. Ja. Bart Helmholt nog 1 keer knallen. En het loopt natuurlijk lekker, want je zou springen kunnen. En dan komt de rode. De 21 meter. Ja! Magische vierde sprong al dit. Ja, en wat hoop je er vanzelf op dat dat van de media weg gebeurt. En waarom net? Verleden die waaide dat het rikken. En toen kwamen toch dit soort fantastische sprongen eruit. Want ik bij de junioren werden toen heel 4 sprong. Het waar is perfect. Het publiek, dat kwam hier van de media al vrij betiet heen. En zit nou manmachtig hier achter mij op de bult. Ik denk dat het in hier misschien net eerst zo druk west is. We schatten ongeveer dat er zo'n 12.000 mensen hier binnen. En die hoop je op een fantastisch mooie middag. Want de omstandigheden binnen gewoon even. Het waar is goed, het waait net de hut. De leppers binnen er al je kleer voor. We hebben geen rare blessures. Dus wat dat betreft, zoals ze het kan los, het kan heven. Vanmiddag doe ik het weer te jaren met Hendrik Murk Haastra. Die staat hier vlakbij mij. Hendrik Murk die verzocht dus altijd van het deskundige commentaar. Is al jarenlang bij de vierlepperij. Zelf ik ooit sprong. Hendrik Murk, welkom van de media. Dankjewel Gerrit. Hast er wat zenuwen? Ja, ook christelijk. Ik bedoel, we zijn een uur bezig. Nou, het gaat al hartstikke mooi dat we het ook christelijk goed hebt. En wat ooit zou klopt, meestal perfect veel hebben voor de hier naar die christelijke wien. Wat toch lastig weer. Sleutel voor de leppers en de lepsters. Ja, dit is recordwaard. Ja, wat dat betreft, ik had al te volle zijn misschien, maar inderdaad die omstandigheden weer fantastisch. Er is in het voor, want we zijn natuurlijk al hasten uren bezig met de categorie Famkes, maar de categorie jongens en de A-klasse. Daar is al heel mooi sprong, de shows dreiging, de shows dat er vanmiddag van alles mogelijk is. Dus wat dat betreft, ja, mij is misschien wel opmaatje voor een heel mooie FK. Ja, het is toch een beetje hoe begint zo'n wedstrijd en de feels nou al een bepaalde swing die erin zit, van mijn gevoel. Ik vind altijd, ze moet ik net meteen beginnen met een sprong van 21 meter en straks bij die topklasses. Want dan kerst een wedstrijd een beetje deel hebben. Voor ons als publiek, als leefhebber is het denk ik mooier dat ze de wedstrijd echt opbouwen. Dus dat we maar een hege 20 de finale ingaan en dat een beetje de drempel van de finale richting de 90 meter is. Maar ja, dat is een beetje theoretisch gauw hoer. Die leppers won natuurlijk maar niet een ding. Meteen die topsprong en de zilveren polsman in huis nemen. Zo simpel is het bij. We gaan even heel kwart bij de Klassendel en dan gaan we aanstek naar de wedstrijd. Allereerst even die nieuwe Famkes-klasse. Ja, dat is een nieuwe klasse insteld omdat het bij de jongens ik bestaan. Sommige Famkes winnen zij jong, moesten dan bij de vrouwen meespringen. Gaan nog hun eigen kampioenschap. Is dat een goede zaak? Ja, geweldig. Heel wijs besluit van het Fries Leppersboen. De jeugd heeft de takkomst. Het vrouwensleppen is enorm in opkomst. En dit is zeer getalenteerde Famkes wat er nodig hebt. En we hebben al schitterend mooie sprongs, jongen. Je bent toch altijd even benijd. Een klassementsleider, Maureen Puis. Hoe gaat hij om met de spanning? Nou, de eerste sprong zit er prachtig in het stokje. Gaat ze buiten de sector. Hè? Dan wordt het net opmeten. Dat herstelt ze geweldig in de tweede sprong. En wedstrijd is nog dwaande, maar dat ziet er goed uit. Sigrid Bokma, het hele hier in de leiderstrui. Oude Novazi, Trom Maureen daaruit leert. Toch een psychologisch tikje, lijkt het mij. Van hé, nou spring ik in die leiderstrui. En dan hebben we ineens Lisanna Huitsma van Achlem. Toch een keertje daarop, maar dan kan ze dus ik voor jullie publiek.
En die springt uit een IPR van 1461. En die gaat waarschijnlijk ook maar naar de finale. Dus prachtige strijd. En daar ben de vrouwen, de dames, de famkes moet ik zeggen, die ben er nog net klaar. Olly een nieuwe naam voor de meeste mensen, maar hartstikke leuk dat die klasse erbij is. De jongensklasse. Verleden die janteren Nauta, dat is nog een junior, dus daar krijgen we een nieuwe kampioen. Ja, waar wordt dat? Ja, waar wordt dat? Maar we hebben in de gelezen balsje, Jos Bethlehem. En natuurlijk tot en met medio juli, de man die net de kloppen liekt. Dan gaat dus maat op vakantie. Dan gaat er echt om trainen. Die helpt hem als het ware een beetje in. Het sinds 3 juli geen potje meer won. Springt je het wel goed, moet ik zeggen. Ze zit goed in de stok. Jarig Wienstra. Wie hebt hij niet eens? Oude man, zijn zoontje, 66. Dan denken we al hier, dat is waar eenmaal, hè? Gigantisch uitzitter. Springt wat dagen later weer op de centimeter. En je hebt hem juist met 50-74. Ik ben makkelijk in die finale, dus ik denk een twastrijd tussen die twee man. Gaan we naar de juniorenklasse, Sietse Bokma, uitsprut zijn favoriet, denk ik. Ja, dat is eigenlijk de enige klasse waar ik van zeg, Sietse moet het gewoon winnen. Hij weet fitje van de 8 wedstrijden, dus dat moet hem wijzen. Janteerde. Nauta, had hij natuurlijk als eerstejaars junior dat op een heupen kreeg, dan wist het maar nooit. Even heel kwart, de vrouwje. Vrouwlie, heel kwart. Ja, Marit. Als Marit fit is, wordt Marit kampioen. Marit van der Wal. Ja. Gaan we naar die allerlaatste vanzelf. Nou ja, topfavoriet bloot, altijd Bart Helmholt. Maar had ik een seizoen dat er best wel wat nederlagen geleid had. Dat kent alle kanten uit, dacht ik. Ja, absoluut. Bart heeft dan maar niet een potje gewonnen hier van 8 wedstrijden. Maar hij won wel bij die NFM, hè, die Philip-manifestatie. Nou, dat je auto hoe goed Bart is. Aan de klassementsleider, wint de meeste wedstrijden. Aan de CMM kwam Krek alleen bij u. Dus het is verschrikkelijk warm op een bult. Ik denk, joh, het ik warm van wat oors. Maar goed, verwacht je daar een geweldige strijd. Wij horen gauw op. Het ben al je naam, degene die dat aast mooi onder praat en al je duidt om mij waar te krijgen is Freek Wijma. Dogie is jonken op zitten en dan volg je verder de wedstrijd. Wat betreft top draaien. Ja, en een perfecte timing wat dat onbelangrijk. Want de grote kanonnen die staan klaar om te beginnen met Harrenwedstrijd. En hiervoor op het batten zullen we Isbrand Galema. De man die het vliegen hier het hele jaar missen moest vanwege een rugblessure. Opereert aan een hernia. Dit hier mooi weer rustig begaan in de tweede klasse. Promoveert, intussen weer topklasser. Zijn eerste wedstrijd, kwartling won zelfs in Burgum. En daarmee in één keer toch weer een outsider is voor dit FK. Hij hoopt dat hij hier bij de beste 5 hem melden kan. En dat is zeker mogelijk, zo'n de kwaliteiten die hij in het verleden al snelheden had. Maar ook de progressie die hij maakt. Ja, en dit is dan toch de te kloppen man, Bart Helmholt. Zo'n Friese titels had er achter zijn namen. 6 van leveren een zilveren pols op. En ja, hij is gek op richtjes. Er is één vierlepper die meer Friese titels woen had. Dat is Roel Bokkespan. Die had er 8 in totaal. En in dat richtje, daar wil Bart Helmholt echt komen. Maar wat kan hij? Hij dit seizoen in totaal 2 keer won. Heel vaak net dus. Hij is wel de enige man dit seizoen in heel Nederland die het over de 21 meter kwam. Hij piekte op het NWM. Het Iepen Nederlands kampioenschap in het heidenschip. Werd hij in de allerlaatste sprong toch weer iedereen voorbij sprong. Maar wat kan hij eigenlijk? Het achterste van de tongen had er nog net snelheden. Maar dat er één ding de Arne Jirren snelheden had, is dat hij pieken kan op het moment dat het mat. En dus is hij een hele gevaarlijke troef joert hier in Weensum. Ja, de mensen op de bult die hebben het dreig genoeg met de temperatuur. We klaaien net vanzelfs. Het is noffelijk. Ze ben blij dat ze even een beetje skaat voor de leer krijgen. En het wachten is nou dus op het begin van die wedstrijd die op voorhand misschien wel spectaculairder worden kan als Jirren. Omdat er zoveel kandidaten binnen. Ontnota binder als senioren in Actie West. En een van die leppers is Hannes Skerjon uit Noord-Burgum. Een man die na een blessure aan het rondkomen is. En met deze spectaculaire sprong zet hij Ontnota de eerste afstandel. 18,64 meter. Ja, wat is dat wurg? Vliegen hier hij daarmee Biggelix finalist west. Nou, maar hij wacht hier wat die 8 kanonnen van de topklasse daar nog achterom dwaan zullen. In elk geval is de trendset, is de drompel al hegerlijn als dat die verliezen hier weer. En dus biedt bijvoorbeeld deze man naar Bransma, de regerend Nederlands kampioen, waar er rond is. Er moet Jood gewoon allemachtig 4 leert worden. Wolio überhaupt kans meidje op die finale hier in Weensum. Want ja, als we het dan over omstandigheden hebben,
dan hebben we denk ik de oude heren zelden zo mooi waar erbij gaan. Hendrik? Ja, het kan net beter. Het is heerlijk. De temperatuur is, ik denk 22 graden, is ideaal. Er staat een suggie wien. Dat suggie wien heeft ze dan nog een keer vol op een neus. Dus ze moeten zinnen wien opdragen. 99 van de 100 jeppers vinden dat prettig. Kost heerlijk in de stok. Ja, accommodatieluiters zoals altijd hier in Weesum geweldig bij. Kloft een meisje. Ja jongens, ik zou zeggen, ga met die banaan. En ze had elke lepper zijn eigen tariering. Isbrand Galema. Nog even geduld oefenen. Ja, en dat Weesum een aparte wedstrijd is, het FK dan, Wolter Sissen. Dat docht wel blikken uit de historie. Dat het heel nu weer geen kent met Bigelix de winnende afstand in vergelijking met het scoresrecord. Want in 1986 Bigelix, die het Gerard Vlieger, die toen een nieuw Fries record liepte, 18,72 meter. En dat record, die 18,72, is 20 jaar lang het FK-record geweest. Dat is pas verbrutsen, toch Bart Helmholt, toen die met een carbonstok springen mocht. Gerard Vlieger die het met aluminium. Dat zei iets over de spanning die het ook aan wedstrijd hinget. Je kan het hele seizoen goed wezen. Ook dat had Bart Helmholt ondervonden, want zijn eerste 5 jaar als senior won hij altijd het klassement. Maar pakte hij geen enkele zilveren pols. En pas daarna draaide de knop om. En toen had er een indrukwekkende serie delzet. Maar zelfs zo'n jongen had last van orenspanningen op deze wedstrijd. En er zijn een hele grote leppers, Hendrik. Die hier toch oors op het bad te stieren als op een gemiddelde wedstrijd. Ja, het is zeker oors. Het is groter. Ik bedoel, de heeft zoals je kent een hele hoop wedstrijden. Dat binnen de gewone eerste klas wedstrijden. En ja, hoe vaak heeft hij een Friese titel pakken? Dat is natuurlijk maar 1 keer per jaar, 1 keer in het seizoen. Dat moest er staan. En je hebt altijd, vind ik, 2 categorieën. Die ene kent dat ik wil verlammend werken. Maar hij heeft bepaalde leppers die juist al het terrein opkomen. Dan denk je, ja, die zetten dat om in positieve energie. En ik denk dat Bart Helmholt daar wel een heel goed voorbeeld van is, de oude hier. Maar dat had er dus leren moeten. Had er ook leren moeten, dat had de eerste 4 jaar van zijn senior carrière kosten. Ja. In die zin. Nee, klopt. En ik zijn eerste seniorentitel eer. Toen won er net een zilveren pols. Die ging toen naar Hannes Carrion. Die bij de junioren verder sprong. Wat natuurlijk ik altijd uitermate pijnlijk is. En dus zijn wij heel benijd goed deze groep uiteindelijk suggereren naar Freek van der Werf bij de junioren. Die de pols nog net eerlijk recht oerkrijgen. Die begint dus voorzichtig en weet dat hij nog goed werk te doen had. Tessa Kramer die wacht even op Isbrand Galema. Maar het is Tessa Kramer die bij de vrouwen de wedstrijd hier wordt eigenlijk voordadelijk al naar beneden zakken. En daar toch een middelmatige afstand helpt. Maar ondertussen is deze Isbrand Galema ook uiteindelijk met de wedstrijd. En die pakt voort al hichten, maar een beetje corrigeren. Je toch wat uit koers. Maar begint in elk geval oer de 18 meter. En dat is toch een lekker begin van zijn FK. Ja. Knap jij hoe er waarom komt is het hier als je een hernia-operatie. En dat was juist bij hem ik. De druk van het winnen liep het er wat auw. Hij wil graag winnen natuurlijk, dat voorop stelt. Maar het is vooral het plezier wat bij hem voorop stelt. En dat kom je ik nog wel eens verrassend voor je brengen, denk ik. Isbrand Galema begint met 18 meter exact. En had dus, mooi is de eerste ronde achter de naam. Ja, Thomas Helmholt. Een PR van 2060. Dit hier al een paar keer roem oer de 20 meter. Is een van die leppers die het vermogen had om de polstok stil te klimmen en daar toch heel heeg te komen. En als die stok dan recht terug gaat, dan is hij absoluut kandidaat in elk geval om hier in die finale te komen. En hier hebben we een oud kampioen bij de jongens, Bobby Zwaagman, die intussen junior is. En die toch wel wat sleutelt door een flarren.
Maar deze sprong had er in elk geval net door die Scott. Die stok stiert de 4. Hij zal afwachten wat het broer blijft in de tweede en derde sprong. 3 mannen die in 4 jaar ploeg. Thomas Helmholt, Bart Helmholt, Nart Bronsma, Team Reset. Trainen soort mijn maar. En binnen vanzelfs van doel om hier de haarprijzen uit het vuur te slepen. Thomas Helmholt kan hij die stok voor dadelijk zal weer stil klimmen. Nou, redelijk stil, maar de richting is absoluut net goed. Hij biedt het in elk geval droeg te horen. Dat scheelt weer een verklaarbeurt. De pols stier, ja, redelijk scherp, maar hij zal denk ik toch een lichte correctie doen met de van zijn tweede sprong. Eerste ronde natuurlijk altijd weer een kwestie van oudtaasten. Hè, was ik zo. En dan is een sprong. Oké, is het helemaal breekt, maar uiteindelijk parkeert er net zo vol op. Stokje misschien juist wat dichterbij. Dan heeft hij hem wel lekker in de macht. En dan ja, is Thomas toch een keer niet wel redelijk makkelijk. Joggetje een heel deel zetten. Kan succes. Even ophouden en even onveel. En slechte sprong. Of wat op een hele slechte sprong. Ja, Riens van der Wal. Die stiert hier natuurlijk ook met meerdere gevoelens. Hij had hier een aantal pupillen in de baan. Maar een daarvan is zijn dochter, Marit van der Wal. Die de nieuwe Friese recordhouder van is. Die coacht hij zelf net. Hij zei, daar had het oor met mij. Zelf oud-Fries kampioen. Dus die zal ik deze dag intens beleven. En wat te denken van Akke Tolsma. Akke Tolsma die dit hier op een jouwer vreun en vijand verbjusteren met een splinternij PR van 16,44 meter. De traint die moet een post, maar had nou de stok 4 steen. Ja, 16,44 had je dat Joert springen. Dan hier niet in alle vorige edities altijd Fries kampioen bij de Vrouwenwest. Dus dat is een baas afstand. Nart Bronsma, het PR wat je steeds jongen, dat leerde er vliegen hier in het Heidenskip. Het leverde hem zijn eerste Nederlandse titel op bij de senioren. Die Friese titel bij de senioren, die had er nog net. En dat past hem vanzelfs wel. Ja, Bronsma, hij had hem warm te pakken. Hij klimt altijd heel makkelijk en gaat hier heel eenvoudig voort naar een roemenjongetje meter. Een hele coole kikker. Hele degelijke springer die het eigenlijk altijd makkelijk toch over die 18 jongetjes meter komt. Hier ben je bijzonder sterk, vind ik, Hendrik. Ja, geweldig. Ja, dit is Nart op zijn best. Hè? Die kikt op deze wedstrijd. En ja, dit is natuurlijk, die zit in de finale. Dat is nogal, nou ja, zeker. Maar daar kan je gewoon vooruit met deze sprong. En dan heeft hij nog 4 sprongen over 2 in de wedstrijd, 2 in de finale. Om te proberen in die ultieme sprong te maken richting zijn PR van 2090. Dus ja, vorige ring, tweede, grote smaakmaker op het FK-doel. Hij stiet er weer. Een echte topper. Jarno Hoekstra bij de junior. Oeh, die had vijf te volle wegen. Die helpt die lange naar je derde punt net. Nee, die moet even sleutelen met zijn coach. Want wils wij nog even melden kunnen dat Nart Bronsma hier 19,47 meter del zet. En dat is vanzelfs een hele mooie drompel. Het zou me niks verbazen dat er nog trouwens wel een man of 4 wil heen gaat. Want ik verwacht je hele hege sprongen voor de finalisten. Boukje de Boer die hier eigenlijk hier voortdurend al een hele minne insprong, zak het naar beneden. Dan is de hele kracht uit de sprong. Ja, laat hem dan maar rennen. Spar je de krachten maar, want dan kun je beter de tweede en de derde keer nog even vlammen. En dit is ook een oud-Fries kampioen. De enige die die Aron Assani hier 1 keer Bart Helmholt van die zilveren pols aangehouden had.
En dat die er met dat PR van 20 meter 83. Het is alweer 4 jaar geleden. Het weer toen genoeg voor de titel. En Theeuwens is een man die het hier echt meidwaan kent. Oh, daar gaat het helemaal mis en hij griept echt voet naar zijn schouder. En oei, dat is zijn kwetsbare plak. Die had er al een paar keer uit de kom gaan. Lang mee omkwakkelen. Dit ziet er net goed uit voor Theeuwens op, maar hij viel het direct al van oh jee. Dit zou wel bijzonder spietig wijzen als dit de eindbestuurder zou voor het FK van Theeuwens. Wat gaat er nou correct mis? Precies. Ach, goed. Ja, gewonnen. Bovenste hand volstrekt mis. Dan hing het er aan die tweede hand. Die druk komt helemaal op zijn linkerschouder. En dat is zijn kwetsbare plak. Oei, ik hoop voor Theeuwens dat het net de consequentie had dat hij hier stapje maakt. Jan Terenauta bij de junioren. Die zet hier voor dadelijk even een kreeze beginsprong. De nummer 2 bij de junioren in het klassement. Vliegen hier trouwens nog kampioen bij de jongens. Niels Theeuwens waarschijnlijk vlug hier even de broekmeidje mat van de masseurs die hier voor het eerst onwijzig binnen. Een misgreep met de bovenste hand die het helemaal misgriept. Alle gewicht komt op die kwetsbare schouder. Ja, de Thomas laat ik achter hoor, dus het is wel ja, vervelend. Attentie voor Marit van der Wal. De grote favoriet bij de vrouwen. En die had de stok voor dadelijk weer aardig te pakken. En nou, begint aardig. Ja. Nog net maximaal. Maar ik denk een krees begin voor Marit van der Wal. Op safe, verstandig. Wisten de FK-titel te pakken. Ja, en stadig komen natuurlijk alle favorieten onder water. In de topklasse Alwin Vonk. Heel stabiel. Het seizoen draait. Geregeld rond over een jongetje meter. Maar hij wacht het nog op zijn eerste 20 meter eer. Zo wordt het mooie dijweer om dat eens te doen. En dan bij junioren is het niks zijn laatste keer. En we gaan graag de titel pakken. En dat ken hij. Jij de jongenskampioen, jij de juniorenkampioen. Nog bij de senioren wacht hij nog op die eerste titel. Alweer Vonk. Hij kent al op rustige vlucht klimmen, maar hij gaat nou helemaal uit de richting. En weet nou wat hij doen had van zijn tweede sprong. Bij de junioren en jongens dan is het alweer Vonk. Dus die moet je in de gaten houden, maar nou helaas op de richting. En dan op de middelste batten zorgen we de grote favoriet bij de junioren. Sietse Bokma van Hilpen. Draait een ijzersterk seizoen en begint nou echt heel mooi. Hè. En komt ik heel heeg in vierde koers. Maar dan gaat er alweer richting rond die 18 meter schat in. Hij had er maar correct binnen de sector, Frederik, of net? Ondanks dat hij sabri ging. Ja. Maar hij had zo'n stabiele loop, zo'n stabiele insprong. Komt altijd heeg in de stok. Het gaat vaak even om de richting. Maar let wel voort even zien waar je de basis ja, bij de junioren. En in het begin van het seizoen zelfs 3 keer verder dan alle senioren. Hè? Dus dan theoretisch zou het zelfs een zilveren polswinnaar worden kunnen, maar... Maar je hoort net schat ik in. Nee. Sietse Bokma noteert 18 meter zien en geeft hij mij 4 onkop bij de junioren. Ja, en hoe is het met Bart Helmholt? Op papier 2 karige overwinningjes dit seizoen. In het klassement, dat is nog nooit gebeurd. Net eens in de top 3, dus dit 4e. Ja. Zit er een beetje terug? Ja, hij zei ik focus meer op 1-2 wedstrijden. Nou ja, NK, FK en NWM. NWM hier in ieder geval gelijk, hè, die wonder. Overtuigend. Hij kan pieken als net in. Even een correctie naar de polshouder. Want het komt op hele litse eindjes met het zetten van die stap.
in haar doen is. En in contract voorbij de centimeter nog. Eerste sprong, Bart Helmholt. Kan hij de voet dadelijk zijn afstand del zetten? Nou, hij kan een afstandje del zetten. Hij begint voorzichtig. Het is een roeme 8 meter. Maar die stok, die kan nog wel wat haar. Die kan nog een stuk verder het water in. Hij begint voorzichtig. Ja, de power weer, dat is duidelijk. Misschien had er hem zelf ook wel wat onderschat. Dat er een stok wat op safe zet, maar dan zie je toch wel echt gang in, power en dan moet er wat erop. Maar ja, sprong best duidelijk verder maar kist. Dus. En natuurlijk Frederik, we willen Bart sowieso mooi naar de finale natuurlijk. Dat is haast een must. Jelmar Wienstra, ja, die zag het eigenlijk ik direct al naar een onder. Ja, en dan is de kracht er voortduurt. Jelmar Wienstra uit Tjom. Die zal aanstongens matten. En wat kan Klaske Nauta? Toch een dame die de Oranje Wieken werd vlak bij haar persoonlijke record kwam. 16:20 sprong ze. Haar PR is 16:23. Dat zou dan Joet de concurrenten worden van Marit van der Wal. Zij zal hier nog net mee tevreden wezen. Wils vermelden kennen dat Bart Helmholt 18,24 meter noteerde. En zij die worden oppassen, denken we nog verder maar de Kalma. En die vorig jaar al dreef. Binnen wij zelfs heel benijd wat de klassementsleider op dit stuit, Orne Galema, hier Sjenlit. Hij had de Oranje FK's mindere momenten mee maken. Dat er het hele seizoen beren sterk weer en hier soms de finale net eens helle. Hij zal Joert hier vlammen willen, want die Friese titel, grote titel, die mist op zijn cv. Ja, dat ken eigenlijk net. Hè. De wedstrijd er toch een beetje beoordeeld. En spanning, dat heb ik wel eens wat de verkeerde dingen. Maar ik moet zeggen, juist de Jong in het Philip Café weer ontspannen. Hij weer een jaloeren van de wedstrijd nog zeer aanspreekbaar. Ik heb de indruk dat er wat dat betreft wel stappen maken heeft, Frederik. En toch zoek ik nou een strak kopje. Ja, maar dat is nou mooi. Maar kinderen daar is er in het patsen. Bij de vrouwen was Canota komt dat 13 meter. Orne Galema. De eerste FK-sprong. Kan er voetballers van Del zetten of nee? Nee hè? Hij had hem te scherp. Ja. En hij begint viert. En dat is toch net lekker in wezen. Nee, dat is, eigenlijk was het krek net worst. Op een billen erin. Moest hij weer verklooien. Nou ja. Dus wij bezorgen heeft Freek Kramer toch ook een van de revelaties bij de junioren dit seizoen. Nou, die begint echt voorzichtig. Had al een dikke 18 meter in zijn schema dit hier. Maar meldt hem hier nog net in de top. Hanneke Broersma kan soms uit de slof zitten. Maar begint hier voorzichtig. Nee, de meeste atleten kiezen toch voor een rustige opbouw. Eerst maar eens even droog. Even zien waar die stok steken kan. Ja, en daar is ik niks mis mee. Nee, de eerste ronde bij de vrouwelijke topklasse, bij de junioren en bij de senioren is vlak. Dat zou hier. Agen Hulder krijgen we natuurlijk nog. En Orne, ja, natuurlijk een weertsprong is vervelend. Aan de andere kant, als de sprong analyseert, hij had hem iets te vier staan. En dat is alles. Stok een tikje waarom, verder is niks verhoren. Dat zou ik zeggen, ze komt er straks doen. Ja. Maar ik ben je coach net. Gelukkig werkt het waar mij. Dat het nou hard waait en koud is, dan is een weersprong vol heftiger als nou. Precies, voor de spieren neem maar op. Maar goed, je wil liever toch beginnen met een droogsprong. En dat iedereen in het kopje, een dikke jochentje, maar ja, dat rent er weer los. En dus hebben we in de topklasse nog één kandidaat. Het redelijk niet, maar het aanstel in het klassement. Sprong hier nog net. Maar ik bij hem heel de laatste keer begint te vallen met de domme. En zul je dat hij goed in de stap zit. Dus ja, die neemt een heel meter. Dat kan eerst nog afwijzen voor de finale. En daar zal hij zich dus eerst voor plaatsen.
Rutger Piersma. Bij de junioren, die weer net lekker in die stok zit. Die maakt net voor de schoonsdeel rennen van Agen Hulder. Want Agen Hulder, laten we net vergeten, die sluiten het vorige FK spectaculair op bij de junioren. Maar het schoonsrecord wat er altijd zit. En is nu voor het eerst de topplasser. Agen Hulder, het klimwonder. Nee, die gaat ik behoorlijk uit koers. En te vlug hoor. Ja, je kan ik te voorzichtig beginnen, hè? Ja. Toch krijg ik was de Agen. Ik vind het wel knap hoe er hem dit hier weer tussen de grote man Niel hebt. En ik moet een mooie afstand. Hij ziet 18 klassement. Maar een absolute onwinst voor de topklasse vind ik persoonlijk. De wedstrijd op stand springt, eigenlijk weer springt, er nog een hele vier afstand. Ja, maar GPR van 2041 had zijn jongen natuurlijk op dreef komt, jongen. Maar eigenlijk hebben we dit natuurlijk wel het leukst. Ja, Flynn hier nog junior. Alles won, behalve de Friese titel. En toen had er in de allerlaatste finale sprong, ja, sinds de Botman nog was zit. Maar dat schoonsrecord, hè, wat je toen zet is. Jochentje en Jochen is 70. Ja, dat in afstand werd er nooit. Ik ben heel blij mee wezen, zo. Dat er de jongen leefde. Zowel de senioren als de junioren zetten toen het schoonsrecord op een FK. En dat is eigenlijk heel uniek. Want dat gebeurt eigenlijk nooit. Maar nou en Bart, ja, en Agen in één wedstrijd. Dat weer een fantastisch einde van een prachtige meeting. Nou, we hopen je het op min of meer hetzelfde scenario. Tessa Kramer had ooit roem over de 50 meter west. Dat had dit seizoen nog net echt van haar jongen. Maar het is wel een liepster die die stok ik maar even wat stiller oergeet. Het beste uitschitter Helly kent. Tessa Kramer. Oeh, nee, dat stak je nou te 4. Nee, dat komt er nog net uit. Op nota. Freek van der Werf. Tweede sprong. En die weigert nou toch wel aardig meer. En ek die neemt te volle risico. Ja, je komt nou in een fase van een wedstrijd dat het gebeuren moet. Dat je volley bij de finalisten komen, dan moet je echt wat wegen. En dat is natuurlijk altijd een lastige fase. Ja, zeker. Maar dan moest er wel op draven. Hij is je nog weer feest te traag. Met hij de stok staan hier. Dus ja, dat... En wat kan Isbrand Galema? Laatste aanwijzingen van zijn coach Rinus van der Wal. Isbrand Galema. Zit er wel heen in, maar die voet gaat toch ver direct richting. Ja. Ja, de lotte leidt heeg, dat weten ze alle keer. Want ik denk dat iedereen minimaal dik een jongetje nodig had om finalist te worden. En dat weet Isbrand ook. En dat kan er ook. Ja. Maar het mag er even uitkomen. Want het er op tak niet. En Bruno natuurlijk bepaalde mensen kunnen kozen. Want die 4 afstanden dan net direct zitten binnen. En Thomas helemaal kan. Ja, en de hoster van het FK-record in Weensum, dat is Hiske Galema. 15 meter 91 is hier de 4e afstand eer op een FK. En dan hebben we het alweer over fjouwer eerling dat Hiske Galema toen de Friese titel pakte. Had en hij fase aan met blessures, er is een beetje uittrekken. Is dit hier weer aardig waarom? En is absoluut een outsider voor dat podium. Want zij is een van die vrouwen die 16 meter springen kan. Hiske Galema. Oh, dat gaat echt helemaal mis. God, dat is toch wonderlijk. Zou er dan toch wat mij zo'n spanning op zo'n dij te meidje had dat het sommige dingetjes krijgt even oorsgaan als gewoon. Ja, het is heel apart, Frederik. De famkes, de jongens en de senioren, die maken er prachtige sprongen van. Wij gaan live in uitzending en alles gaat kop onder. Dus het is toch even de druk van de media, Skimmer. Ik denk dat het gewoon uw schuld is. We hebben maar uw staan lopen. Maar hopelijk pakken ze het weer op, want we mogen graag 4e sprongetje. En ik ben ervan overtuigd dat we die echt nog absoluut krijgen. Dus ik zou zeggen, beloof vooral zitten voor de televisie. Ja, dit zo'n samen 3 finalisten wijzen kennen dit je stenen. Maar voorop Thomas Helmholt. Eerste sprong misleren.
Maar een jongen die dit seizoen toch dikke 20 meters achter zijn naam gekregen had. En die vaak spectaculair springt, omdat hij als een van de weinigen hier in dit peloton die stok heel vaak stil klimmen kan. Concentratie. Thomas Helmholtz. Nee, hij had de stok nou een heel eind 4. Komt net in de buurt van het derde punt. En dan zie je toch dat min of meer routineerde spelers hier toch wat ongrijmen binnen mij het pol zetten. Ja, want ze krijgen misschien ook wel een beetje in de gaten van oké, we winnen al eerder van Uitgeven. We moeten vol jochentje mee te springen om in ieder geval de finale te hellen. Ah ja, die plan kerst. Als nog een peersprong te gaan, jij de tweede ronde bent. Hoeft die plan wel een beetje bijstellen. Ik heb wel eens blikken, dat is toch een 8 en heel genoeg is. Ja, dan moet je daar nog een beetje op springen, denk ik. Thomas had nog een kans. Ja. Ake Tolsma van Brandgem. Maar dat PR toch wel een beetje de sensatie van dit seizoen in het vrouwenpeloton. Maar dan maken we de bies dat weer Ian Chitter op een ouder weet. Maar het is geen regel dat hij 16 meter springt. Nou, ja. Je hebt nou al een keer wat de hut. De trainer zei al dit, zet een stok vast, recht op. Er is haast net een vrouw die zei, hut, klim ik in. Maar hier beweegt het spul en dan is het toch een ander spultje. Rutger Piersma. Kan die hem mengen in het geweld in die top bij de junioren? Oh, aardige sprong, maar hij zal net tevreden wezen. Bij de junior Wohest is dat na 1 ronde als juist als de top 3 is zoals die verwacht is. Frederik Kramer, Jan Terenhout en Sietse Bokma dat die er momenteel stiet. En het is natuurlijk bij de senioren een compleet overhaal. Maar deze man, jongetje zo'n 40, ja, lekkere start. En daar zit ik dat ze al hier rond Griem binnen. Nou, wij vinden dat misschien verveeld, maar ik denk het naar denk je hem Griem maar. Ik doe er nou weer eens een hele meter bij en zo bouw ik mijn serie rustig terug. En dit zou wel een moment wezen om dat zeker te doen. Toch wel verrassend dat hij nota de enige is over een jongetje meter. Maar hij kent volle meer. Bronsma met zijn tweede sprong. Maar nu gaat er vies te vlug hoor. Ja, let maar in. Hij behoudt de leiding, Rom zelfs. Maar dit is toch, ja, zo'n sprong, daar keer je net zoveel voor. Nee, die sprong met Gerrit. Hij kreeg de stok eigenlijk zijn borst hoor en dan, ja, krijgt een sparrie. Van orde, 3 sprongen is nog maatje meest. Boukje de Boer van het Heidenskip. Die maakt nog een heel stuk verder volgens hij meedoen. Maar Git echt wat verder als haar eerste sprong. Maar het is belangrijk net genoeg voor de top 3 van dit moment. Op de middelste platte, Jarno Hoekstra, is de promoverende man vanuit de tweede klasse, maar de eerste klasse is niet op plaats. Jarno Hoekstra van Driels. Had ik het PR wat in principe goed genoeg is voor een juniorenfinale, maar het mag er even opkomen. Nou, dit gaat al wat beter. Maar op een eind maakt het toch de hut. Hij valt er toch wat raar uit, vind ik. Ja. Ja, het jongen de sprong lekker oud maken. Maar was toch zoals Frederik helemaal mee is. Het moest correct wat erop op het einde. Gelukkig. Ja. We zorgen tevens op maar op het bad te staan. Dat betekent dat het nauwelijks dachten wat daar valt bij zijn schouder. Ik hoop het van harte. Had hem vliegen hier een soort blessure leed kosten. Schouder die flutten soms zomaar uit de kom. Had nog wel waren om het opereren te laten. Ja, misschien het, de fysiotherapeut, hè, Arie Wassenaar en Richard Piersma van het Wand in Friendship, dat die toch even mooi met de weerbest binnen. En dan is het fijn dat zo'n man hier je moet binnen. Wat dat betreft een goed initiatief van Wees. Theo Sopma, nou in elk geval de binnensprong meer grip. Maar wel te vlug. Nou, zet een afstanddeel. Het zal net genoeg wezen, maar een heel stuk beter als zijn eerste sprong.
En het vierde plakje. No vol grip met beide handen. Pakken we er toch maar even bij. Dat is de Santje Jonter. En dat is toch cruciaal. Veel wat voorzichtig geweest had, daarom weer de start misschien toch krijgt wat te vlug. Maar het had in elk geval nog een sprong te goede om hem te plaatsen. Centimeter dwaas stiert er als PR bij Marit van der Wal. De eerste vrouw van deze hele hierbal die centimetergrens passeerde. Wat had Marit van der Wal nog meer in haar mars? Ze gaat nog steeds wat aan de vlugge kant doen, maar oh ja, die gaat een stuk verder dan de eerste keer. Nog lang net perfect, nog steeds vlug, maar oh wat is ze sterk, wat klimt ze makkelijk. En wat zet ze hier weer een afstandel. Ja, Het is wel echt een favoriet. absoluut. Niet heel makkelijk. Jan Terenauta. Ken hij het Sietse Bokma dreigmeisje? Oh, die stak er heel keer, dan ken hij dat zeker. Ja. Dit is wat je ophopen. Die uitspatting op het FK. Hij had dit seizoen al vaak verder geweest, maar dit is een hele sterke sprong. En Sietse Bokma krijgt het je dreig mee, hè? Jan Terenauta, liet er net vergeten. Vliegen hier sprong hij nou bij de jonkjes. En nu gaat hij richting zijn PR van Joontje 23. Ja, geweldig. En die sprong. Gewoon helemaal niet lekker. Hij glipt nog even wat naar beneden. Joontje meter 44. Daarbij neemt hij zelfs haast in de hele wedstrijd de leiding hoor. Alleen nog naar het bronsman met Vierderman. Een PR voor Jan Terenauta. En de juniorenwedstrijd leidt helemaal weer op de kop. Prachtige sprong. Alwin Vonk van Burgum. Nee, belang en einde. Wat een oorstien sterke punt weer. Die onren die lieken nou wat een hekje. Nee, die maakt het hem zelf net makkelijk. Ik ben Frederik heel benieuwd naar het antwoord van Sietse Bokma. Want ja, die schrikt al even. Ja, dit is echt van Sietse Bokma gewoon een vierde sprong. Ja, Maar ja, ziet hij zelf alleen hier in hetzelfde pakket. precies. Toen sprong Sietse Bokma hier heel vier en toen moest Age Hulder in zijn laatste hier als junior er nog om winnen. Ja, Wij zeggen naar Melanie Heins uit Markum. En nou, die komt in de buurt van die derde afstand bij die vrouwje. En zo had dus wel eens mengen kennen in die finale. ja. En Melanie Heins zijn net zich dus al in die top 3. En de spanning wordt daar gewoon opgebouwd. De junioren springen nu al over een jongetje meter. Dus moeten die topklasses nou toch echt wel beginnen om richting die 20 meter te werken. Het rennen niet meer nog wel FK's dat wat helemaal zelfs begon met 20 meter sprongen. Dan wie dat wel extreem. Maar deze Hannes Carrion uit de A-klasse is nog altijd finalist op dit stuit. Ja, dik. En dat is toch wel verrassend te nemen. Ik denk dat er een soort aanhangt van deze sprong. Qua indicatie wat er hier mogelijk is. Ja, het ligt tot het part weer orde op zaken stellen moet. Van nou jongens, ik dacht even net echt mooi om samen te zeggen. Ik let even de kop, wat hang je met 824. Maar dat doe je met ik al hier. Hopelijk krijgt Bart het spul weer op een wijn. En prikkelt er dan uit de recht. Zware sprong, Bart Helmol. En hoe gaat de stak nou? Die gaat weer uit koers. En nou nog volle meer als de eerste keer. Dus ja, hij weet nou ongeveer wat er ons kort misschien. Maar dit zal echt voor hem toch net zo lekker wezen. Hij hier graag hier even in elk geval een jongetje meterdeel zet. Ze zijn op griem. Kijk net los. Hier krijgen we iets, Frederik. Sietse Bokma, die maakt antwoordje op die sprong van Jan Terenauta. En dat dochter in deze sprong in elk geval nog net. Het is wel een aardige sprong. Ja.
Maar hij blijft toch zeker een meter achter bij dat geweldige PR van Njontje 44 van Jan Terenauta. En ik Bart Helmholt had hoeswerken, want ja. Klaskenauta. Klaskenauta, kan die haar verbeteren? Ja, zeker kan dat. Want die pakt hier de 15 meter grens. En dan door je, zo blikt uit het verliezen, bij de vrouwen hier op het FK heel vaak gewoon mee in de finale. Is het nog een zoenige niet in. Maar je zit nog wel rekking. Voor het vertrouwen is het natuurlijk heerlijk dat je weet van nou. Die grens hebben we vast. Ja. Nou naar die 16. Vliegen hier wie zij de favoriete. Toen ging je Marit er verrassend doorheen. Toen verrassend. En nu is eigenlijk de situatie een beetje omdraaid. Precies. 15-0 fjouwer voor Klaskenauta. En wat docht Anne Galema die zocht dat eigenlijk al die topklassers nou een beetje met een horremmer opspringen. Ja, dan moet als leider van het klassement moest hij natuurlijk nog wel gebruik van maken. En dan moest je stok net helemaal op scherp zetten. Maar nou gewoon op routine die het een dikke jochentje in Del zetten in de buurt van Nart. Hij had zijn klassement haast vol met louter 20 meter sprongen. Zelfs een bosk oer de 20 een hele meter. Dus voor hem is dit scenario misschien wel het perfecte scenario. Want zag je dat het hele seizoen al? Ja. 20 heel en dan ben je kampioen. Precies. Oh, dat zou bloed. En we zijn net de eerste sprong, ondanks de wetter. Als hij met tikkeltje weer omzet, dan heeft hem. Nou, het zou voor de wedstrijd mooi wezen. Want dan moet toch in het spul op een wijn zetten. Bart heeft het er weer in laten. Dan moet Anne Galema, het wordt van Viewert, op met wan. Natuurlijk een beetje... Anne Galema. En die gooit aan naar de kop van het klassement. Hij gaat nou al oer in elk geval. Hij gaat ik roem voor de 18 meter. Super is het nog net, maar het is een hele verbetering uiteraard. Een lekkere, nou het zal om de nieuwtje meter heen en wordt denk ik haast. Maar hij ziet nog net uit de slof. Nee, maar hij heeft in ieder geval is weer orde op zaak en hij weet. Sjoe in de wedstrijd zat hij nou rint. Ik zit waarschijnlijk wel bij die beste 5. Ik zit waarschijnlijk wel in die finale. En daar kerst dan wel weer even verder mooi. Hij springt hier naar de laatste, dus hij heeft straks aardig. Weet hij hoe de zaken ervoor staan. Maar ja, ik heb het wat gegriemd nog bij de topklasses. En nou ja, dat is misschien een beetje topklasse onwaardig, als ik dat zeg. Maar ja, ze zijn wel een beetje ontziekjen. Laten we het samen zeggen. Wilst Anneke Broersma niet is correct bij de vrouwen zegt dat zij net bij die top 3 komt. Ze blijft er correct achter zitten. Hebben we op deze batte Age Hulder als 8e en laatste deelnemer van de tweede ronde in de topklasse. 19 meter 79 leepte hij Vlinie hier die batte in Jonken. De juniorenbatte, dat leverde hem toen zijn eerste Frieske titel op. En hij had er woord voor oor om die afstand Joert hier nog een keer deel te zetten. 4 waren de lichtste uit het hele peloton. Een geweldige klimmer, hè? Zo vlug als wetter, het is ingebrok spier. Wils dit van zelfs Frederik Kramer is van het Heidenskip. De jongeman uit het Heidenskip dus die dit hier ja, verschillende prijzen al pakte. Hij wil op ziek naar die 18 meter. Daar komt er aan. Hij pakt nou hechten in die stok en hij komt nou richting die 18 meter. Nou, John. Dit is een hele netjes sprong voor die toptraaien. Daar jet er echt in eigenlijk op basis van dit seizoen. Ja. Age Hulder van Burgum. Die zien debuut hier bij de senioren. Age Hulder kende die stok een keer stilgrijden. Maar hij pakt nog wel aardig hechten. Maar ik heb toch in een vierde koers, hè? Ja, jammer.
Dat kost het meter zo'n eind. Maar wel een sprong met dreiging. Absoluut. En hij had nog een tweede sprong. Wil ze melden kennen. Arne Hulder begint goed toen is hij sprong. Ja? Maar hier viel er al van. Oeh, ik ken uit de richting. En dat kost het een soort. Wilst Freer Kramer bij de junioren centimeter 97 noteerde. En daarmee denk ik een finale plakbol haast veilig stelt. Ja, dan ligt het een duidelijke afspiegeling wie tegen alle prijzen strijden gaan. Frederik, Sietse, hij hanteren, maar de beste papieren op stuit. Dat ben ik de drie beste van dit seizoen. Precies. Ja, en dan ben we al daar aan het aanstreekje. Want we gaan over de derde ronde voor elke lepper. En daarna weer opmaken waar de finalisten binnen. Het is nou dus alles of niks voor Tessa Kramer. Die nog net in de top 3 staat. Nou ja, tredje 58 en natuurlijk voor haar zeker te dwan. Oeh, Blue stilstaan, maar welke kon... Nee, het skillt net vol, maar het is fataal. Ja. Dus er zijn nog zo'n kandidaat noor. Freek van der Werf. Van het Heidenskip. Die kan ik belangen net voor het derde punt komen. En Exien FK zit erop. Ja, en wat doet Isbrand Galema? Hij is niet op een wip, hè? Het is de nummer 4 op stuit. Met 18 meter precies. Dus hij zoekt er heel goed ontwaan om. En nog, nou ja, scoort 12 plekjes op. Hè. Dat is niet de 18 jaar 60 van Hannes Carrion heen is. En hoe kreeg hij een binnenplande in een vergevorderd stadion. Laten we het samen nemen. Isbrand Galema. Rijdersprong. Kan hij die pols nou in de macht krijgen? Kan hij naar die toptak komen? Oeh, nee hè. Nee. Vette vierde koers en je baalt er als een stekker van. Ja. Want hij weet dat de vorm er op zich is. Ja. Hij had het excel in. Maar ik vrees voor die 18 meter. Ik kan me haast net voorstellen dat dat genoeg is voor de finale. Begin lieken naar die is raar. Nee. Beetje hetzelfde als Hulder. Dan gaat dan toch op het laatste moment naar links. Ja, van Sasson bij het winst het fut net. Dat zullen wel even vreesd worden, maar... Ja. Maar goed, dat is dan ik wel weer mooi. Hè? Dat relativeringsvermogen bij de Galema Boys is dan ik wel weer groot. Maar de emotie in de sport, ik vind het altijd prachtig. Hoe meer, hoe beter. Hiske Galema. Tweevoudig Fries kampioen. We hadden 2010 en 2011. Had het FK-record van 1591 in 2011 nog in handen. Wat kan zij? Ik verhaal, hè, zo'n tredje 58. En maar op het stuit in de finale die heeft, dat moet toch het babbe. Maar ik breek. Helemaal, ik denk zelfs boetende sector. Nee. Goh. Ja, ik geloof het wel, Frederik. Maar... Dan blijkt dan toch maar weer dat FK een apart potje is. Ja. Bobby Zwaagman. Met een PR. Dat PR stamt uit zijn jongenstijd. Kan je eigen in. Xavier er toen ook hoor. Kan die hem nog mengen in dit geweld? Kan ik ook rustig het klimmen, maar komt die toch een stuk te kwad, ja? Ja, het is natuurlijk wat moeilijk dit hier met de aanpassing vanuit de jongens naar de junioren. Dat hier van mijn vorige rik al, dus ja dan. Het er nog twee bij de junioren en dan moet er het in de laatste twee hier maar Marcel in. Hij zal net verleerd wezen, dat ken het. Het uur U voor Thomas Helmholtz. Want als het lesje just van de finalisten op nota, ja, die kennen er alle keer haar. Ja. Op een normale dag kennen ze wel een meter voorbij, bij wijze van spreken. Maar toch het jammer even. Het is zijn laatste kans. Thomas Helmholtz.
Ken je nog van vuurwerkslakje? Nou, die gaat ik weer vierste hut en ik vierste briek. En dat is lang die een 18 meter. Dus, nou, dan kunnen we echt de eerste verrassing nog wel definitief noteren. Ja, Thomas, die kent in huis. En dat verrast me al, Max is het. Ja, hij komt er totaal net lekker in. Fjes te leeg. En dan voordat zijn sprong begint eigenlijk er weer voorbij. Want dan kiest als een raket naar de kant. Ja, dan. Maar voor hem een heel vervelende missie. Buiten de sector een wiertsprong en een mislukte sprong. Ja, daar ben je net fleurig van. Ake Tolsma zit nog net bij de eerste treien. Dat mij toch echt wel wat verrassend neer worden. Ja. Nog één kans voor Ake Tolsma. Die is hem één keer rustig hoe krijgen. Nee, dat slaat het haar net, want ze geeft briek. En het zit er heel dicht in aan. Maar het is niet goed genoeg. En dat is toch teleurstellend voor Ake Tolsma. Rutger Piersma. Maar richting 18 meter wil hij meedoen bij de finale. Rutger Piersma. Die gaat wel mooi omheen, hè? Maar nou, centimeter wel. Maar dat is een meter te kwart voor de finale. Want die juniorengroep, die top, die is gewoon goed. Ja, voor Rutger zelf is dit natuurlijk een keurige sprong. Hè? PR van Santje Sais en 30. En dan bedaart het een Opaline van Santje Meter. Nee, zo'n jongen, nou net zo lang ontwerpen van Molkwaard dat jouw wat tijd komt wel. De verrassende leider ontnota in de wedstrijd is Nart Bronsma. De man die gisteren in het Philip Café even de druk bij de toppers deed. Hij zei, Arne en Bart, die matten, ik hoef niks. Dus laat mij maar lekker springen. Maar ik denk dat het hem zelf ook wel verrast dat hij met deze afstand gewoon op nummer 1 leidt. Ja, maar ja, als het lijstje nog juist, hè. Arne en Bart, ze zitten in ieder geval beide nog bij de beste 4. Dus hij is nog lang net van hun af. En dat weet hem maar al te goed. Dus een jochetje 47, dat is heel normaal sprutsen, toch nog een beetje bij met hem. Strijdersprong naar Bronsma. Zit weer makkelijk heen in de stokje, maar Ja, dit is een sprong op die goeie dan knalt de wedstrijd definitief helemaal uit, man. Maar het is krijgt net genoeg. En tussen top en flop, dat is maar millimeterwerk. Ja, maar je markeert inderdaad heel weinig hoor. Just die e-sprong, die is gewoon prachtig. En dan het er hem stil. En dan moet er hier misschien even ophouden te klimmen. Achterhouden is makkelijk hier in slow motion. Jullie hebben hem dat in een split second met die dat beslissen. Dan hier er misschien justjes hoe de punt terug. Maar goed, jongetje 47, hij bloedt aan de leiding. Jarno Hoekstra. Nee. Voor alle misgreep. Nee, Jarno Hoekstra die kennen we terugcrossen voor wat betreft de juniorenfinale. En dan zitten de trui-finalisten en Jelmar Wienstra nog in de race om die valgwaller eventueel nog te veroordelen. Hoe is het met Tevens Hopma? Die had natuurlijk toch een opdonder gekregen van die eerste sprong. Dat had altijd effect op je spieren. Misschien ook wel op je zelfvertrouwen. Kan hij die knop omdraaien? Fjouwrelien weer er in een vanuit het niks. De nieuwe Friese winnaar. Met zijn ultieme sprong wordt nota. 20 meter 83. Prima sprong trouwens. Maar dat moment had er eigenlijk net vaak meer aan. Nee, ben ik maar niet eens. Toch elke keer voorwerk, hè? Altijd in het klassement, rond het tweede, vierde plakje. Dus wel een hele constante factor. Hij had zelf wel eens zijn, ik ben te constant. Ja, hij mist wel eens Want inderdaad. ik mis de uitschieters. Precies. Dus ik krijg hem er altijd wel bij, hè. Maar hij wint misschien wel wat te min. Dit hier heeft het toch, ondanks dat wedstrijd won van de 18. Dus dat. Maar vaak mij afstand onder een jongetje meter. Precies. En dat baalde er dan ook weer van. Ja, dat ik kreeg wat een mindere wedstrijd weer. Die mocht hij dan winnen, om zo maar te zeggen. Tevens Hopma. Kan hij in die finale?
Dan moet het nou goed gaan met Teuwens Hopma. En hij gaat nou aardig beter oer. Hij gaat roem oer die 18 meter. Ja. En nou zet hij een paar oren op scherp. Teuwens Hopma meldt hem in de top draaien. En hij zet Bart Helmholt op een wip, hè. Die het nog een sprong, laten we dat voorop stellen. Nou is er correct wat meer rust. En dan kan er echt helje. Zit nog net eens helemaal in topke. Maar Teuwens Hopma, die kan ziek helje. Hij dacht wat hij doen had. Hij meldt hem bij de finalisten. En toen zei ze dan, Liesbeth Galen, maar toch goed in vorm. Maar die kan het burgerklopje weer omloeken. Ja, Bart Helmholt. Die maakt nou echt. Wat zal deze jongen lekker in de wedstrijd steken. Nee, persoonlijk record. Vierde sprong als eer tevoren. En nog een bonussprong voor de finale. Jan Terenau, daar zit er misschien nog meer in. Ja. Oeh, hij gaat nou een beetje vlugger hoor. Kijk eens, die hele vierde sprong, die insprong. Dat is lekker. Hij die in de hand die shit wat voorbij de stok. Waar je nog op een vreul ontkeertsen. In de eerste omloop rouw, maar hij zei je mij dat looi mee maten. Ja, dat kan gebeuren. Viel je hebt hem doorstellinnig en just dan ik. Laat die jongen alleen maar wat pielen. Dan komt het helemaal goed. Wil ze nog melden kennen dat Teuwens Hopma 18 meter 78 noteerde. En daar mij stip op 12 stiert. Ja. Zag het kent verhoren. Maar zeker, als die topafstand naar het heger worden, kan het per sprong voor de kop smitten worden. Want ik Alwin Vonk is een jongen die deze afstand heel vaak bij speelsgemak hellen. Voor mij ben stip op treien, Frederik. Onnig allemaal 1888. Dus die hebben er nog tussen. Ja, Klopt hier zit het in helemaal. beeld. Ja. Klopt helemaal. Maar nog steeds maar 1 jongetje metersprong bij de topklassers. Ja. Bizar. Dat kan nevens mij na de finale nooit meer het geval worden. Alwin Vonk. Weet beter rond hij is. Een jongetje meter, dan ben je wis. Alwin Vonk. Die bij het wettenvolle. Ja, hij moest dit wel wat wegen. Nee. Het is net het FK van Alwin Vonk. Die kan lekker intentie op de tribune. Age Hulder, hè. Als je de allerlaatste sprong. Die wordt straks wel heel gevaarlijk. En Bart weet het van 8:24. Ja, dat je ook Age wel een hele grote kans om die finale wint erin. Anders die natuurlijk op 7 met 1888. Dus Bart die zal ontwerp moeten. Dat moet duidelijk wezen. En deze man ik, hè, Sietse Bokma. Ja. Die zit natuurlijk creërs op de tweede plak bij de junioren. Maar ja, hij weet dat het verder moet. En hij kan deze sprong broeken als extra finale sprong. Om alvast een aanval te doen op die jongetje in 44. Sietse Bokma. Ken die nou direct van vuurwerk zwanger? Sietse Bokma, die komt nou echt heel erg. Sietse Bokma. Jongen, die gaat er net een beetje over, hè? Die gaat echt richting 20 meter. Ik zou zeggen, in het PR, want dat zit op joggetje, joggen en jonder. Nou, Goh, dan ben je echt een kampioenspringer, hè? Als je dat flikken kennen in zo'n duel. hij gaat voor de zilveren pols, joh. Dit is uitmuntend van Sietse Bokma. Grote klasse. Een hele hege jongetje is het minimaal. En hij ziet er net eerst bij de Hano Topke. 9 meter, 91. Vlak onder zijn PR, maar echt nog de vierste afstand van de hele wedstrijd. Als het nou dingen weer, dan hier hij de zilveren pols. Ja. Maar daar zal deze man het net mee eens wijzen. Bart Helmholt. Die mat nou ek. Bart Helmholt. Die ziet er een sprong. Had er hem nou te pakken, Hij had hem nou te pakken. Hij kan nou meters pakken. En nou gaat hij even over dat baltje heen van... Ho, wacht even jongens. Nog net afschreeuwen. Ik ben nog net hard. Ik ben er nog. Nou, dat is duidelijk.
Het is nog net zijn topafstand, maar hij is in elk geval finalist nou. Want na hem binnen nog maar 2 orenlepers. Ja, mooi. En Maar, dus zoals komt verder er wat wijzen dat vuur in de jochetje hier in de jongen. Laten we dan maar even de zilveren pols in de gaten houden. Zal in de buurt komen, maar ik denk het nog correct net. Ik denk dat hier echt een stukje opluchting komt, ja? Ja, bij de man uit Burger, want het mat altijd maar even. Oh. Wat is de afstand van Bart Helmholtz? Wat zegt Bart Helmholtz hier wel? Italië vinden. 91 is van Sietse Bokma. Waar komt Bart Helmholtz op uit? 48. 1 centimeter verder als naar Bronsma. Maar nog een hele meter achter Sietse Bokma. Het lieke dat er wat rommer doet het baltje weer. Maar ja, het baltje is slechts een indicatie. Wils we hem in elk geval even melden kennen dat bij de vrouwen een nieuwe liester is in de wedstrijd. Klaske Nautra, die leepte 15,26 meter. En dit is Jelmar Weenstra uit John. Die hekt het definitief al op dit FK. Maar dus ik in dit geweld waar alle topsprongen haast alle tegelijk komen, zeggen wij dat Marit van der Wal de koppositie dus voorlopig oerdragen maakt voor Klaske Nauta. En ik dat is natuurlijk een nieuwsgierige ontwikkeling bij de vrouwen. Orne Galema. Ja, is weer een plakje daalt in de ranglijst in die topklasse, maar zit uiteraard vol in die finale. Zal hij dan de eerste worden die 20 meter grens hier is slochtert? Ja, 1888 is leuk, maar ja, Joert Duijs stelt dat eigenlijk in de topwedstrijd net zo vol mee vol. Nee, maar dat is kost je PR, hè. De tweede Fries die de eeuw de 1 van de meterwest is. Hij krijgt volle vierde. Orne Galema. Pakt hij de compositie weer oer van Bart Helmholtz. Orne Galema, die hoppakee. Nou. Ja, die maken het spannend. Het kroept in elkaar in die top. Dat is het leuke dat er net zoveel hebt wordt. Iedereen die heeft natuurlijk nog wel een soort kans op de titel. Sterke klimmer van Zels. Zijn gevers kreeg goed traint. Maar het moet er soms even uitkomen in je sprong. Belooft toch wel een soort van de finale, hè? Ja. Ja. 88 voor Orne Galema. Maar nog steeds ziet ze Bokma. Steeds 3 centimeter achter zit ze Bokma. Maar Orne Galema, die liet even zien wat hij kan. En dit is nog lang net het achterste van zijn tongen. Want hij kent er nog wel een meter bij. Zeker. En toen dacht ik dat ik heel meter verder niet. En toen bleek dat net zat te lezen. Maar goed, het is verder. De Nijleider, Orne Galema, het eerste plakje. Ja, Freek Kramer. Die maakt heel veel springen, wil hij nog verscholen. Hij springt echt 4, hè? Hij springt echt 4, hè? Draait een prima seizoen. Ja, die 900 meter die had er nog nooit hellen. En dus lijkt het erop voorlopig dat dat bronzen plakje voor hem het maximaal haalbaar is. Dus Galema, kan die nog verder komen? Nou. Ja, het is scheef. Mocht hij score springen? Dat mag zo wezen. Ja. Dus er had wat onder hand was bij de vorige sprong van Hiske Galema. Dus op die middelste batter die Freek Kramer toch een PR springt. Die is junior, 18,26. Hij knabbelt er weer 3 centimeter bij. En dan komt de wedstrijd toch samen gewoon los. Zo vlak voor die finale.
Wij wachten nog op één sprong. Namelijk die van Agehulder. De laatste lepper die voor de pauze in actie komt. Na deze sprong kunnen we definitief de klassementen opmeten. En Hannes Carion staat dus op dit stuit nog altijd in de finale. Agehulder. Kan die nog een keer knallen? Nee, wie lang en hij net. En dus ben de finalisten bekend. Agehulder, Vliene hier, Fries juniorenkampioen, is nou klaar hier bij de senioren. En daar toch kan Hannes Carion, heel verrassend als A-klosser, toch straks weer optreden. Hij is de 5e finalist bij de senioren. Oud-Fries juniorenkampioen, maar wel toen met de winst van de zilveren pols. Ek hier weer op het toneel. En dat betekent dat we toch hele aardige namen op papier hebben voor de verschillende finales. We vernemen dat het niveau stadig gewoon omheen gaat. De vierdere sprongen komen. De junioren zijn geweldig uit de slofsketten al. Senioren komen eraan. Vooral hebben we echt lang nog net alles verzoen. En dus meiden we ons op straks voor het spektakelstuk.